U zit hier al een paar jaar, u is zelf de Nestor van de gemeenteraad. En wat heeft u nou over de afgelopen jaren dat u in de gemeenteraad zit, zien veranderen in de politiek tegenover de jeugd? Ik vind dat in de afgelopen jaren de jeugd meer betrokken is geraakt bij de politiek. Vroeger was het zo, dan gingen de partijen zelf, die keken, hadden wat jongeren en die deden wat in de richting van jongeren, maar nu doet de gemeente veel meer. Ja, en vindt u dat dan verfrissend dat de jeugd meer zijn mening kan uiten? Ja, absoluut hoor. Wij hebben ook graag jonge mensen op onze lijst. Die moeten natuurlijk willen, maar we hebben ze gelukkig en die hebben duidelijk veel jongere ideeën, frissere kijk op zaken dan ouderen. En kijk, het moet uiteindelijk samenvoegen, maar het is gewoon goed dat je mensen van alle leeftijden hebt in een partij, maar ook uit alle wijken en ook gemengd man-vrouw natuurlijk. Ja, en die ideeën die de jeugd dan heeft, vindt u dat ook vaak goede ideeën of zitten er ook echt ideeën tussen waarvan u denkt, nou misschien moet jij eigenlijk niet zo met de politiek gaan bemoeien? Nou, eerlijk gezegd moet ik zeggen dat jongeren ook heel volwassen over politiek kunnen denken. Ik bedoel, op een gegeven moment ben je uitgepraat over de skatebaan, dan vinden we allemaal dat die komen moet. Maar dan zie je dat jongeren ook meepraten over milieuvraagstukken, dat heel erg leeft. Of ook over sociale vraagstukken, van hoe je omgaat met bijvoorbeeld hoofddekseltjes op school en zo, hoofddoekjes en petjes en dat soort dingen. Maar ook over wonen en over werken. Daar wordt over nagedacht, de jongeren, en dat vind ik goed.